We vieren vanavond dat er hoop is voor de wereld. Laten we eerst in stil gebed gaan een moment. We spreken uit van wie wij onze hulp verwachten. Onze hulp is de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Die niet loslaat waar hij ooit mee is begonnen. Die de mens die hij geschapen heeft niet vergeet. Hij wil ons begroeten met de volgende woorden. Gracias Secuboso, y paz de Dios nos tata, y no Señor Cristo Jesús. Amen. Beste gemeente, ik wens u allen een fijne avond. Welkom in onze dienst van vanavond, de kerstnachtdienst in Kerkje Playa. Ook degenen die ons live volgen vanuit Posti Bonaire, ook een warm welkom. Turiende presente, bombini a noche cercanos de nos noche de Pascu, nos serviço de noche de Pascu aqui em Kerkje de Playa. Me quero desejar een tour, serviço bendicional. Também esnan que siga nos live via de Bos de Bonaire. Ik wens u allen een gezegende dienst toe. We zullen nu de kaarsen aansteken. En daarna zingen wij de versen van het kaarsenlied. U kunt alle gaan zitten.
bidden nu het gebed van de ontferming voor de kerstnacht. Ik vraag jullie mee te bidden, hier in de kerk en thuis, na elke bede, om samen te bidden: Heer, ontferm u. Señor Dios, nos pedimos, ten misericordia. Het is kerstavond. U stuurt uw zoon naar de aarde. Heer, ontferm u over deze planeet. We bidden samen: Heer, ontferm u. Señor, nos pedimos, ten misericordia. Het is kerst op Bonaire. Overal branden lichtjes. Laat heel deze samenleving vol zijn van liefde en aandacht voor elkaar. We bidden samen: Heer, ontferm u. Señor, nos pedimos, ten misericordia. Het is kerst in Oekraïne en er woedt een oorlog waardoor duizenden worden gedood. Laten de leiders van betrokken landen beseffen dat het tijd wordt om vrede te sluiten. We bidden samen: Heer, ontferm u. Señor Dios, nos pedimos, ten misericordia. Het is kerst, niet alleen op Bonaire of in Oekraïne, maar overal op aarde. En overal heerst onvrede, is teleurstelling, verdriet en ziekte.
Overal dreigen gevaren. Zijn mensen bang. Laten mensen hun leven leiden in vertrouwen op u, die tegen hen zegt: ik ben bij je. Zodat zij kunnen zeggen: God is met ons. Immanuel. We bidden samen: Heer, ontferm. Señor, nos pedimos ten misericordia. Het is kerstavond op Bonaire. Overal branden lichtjes. Bekeer ons hart. Laat het vol zijn van liefde en vrede voor elkaar. We bidden samen: Heer, ontferm u. Vader in de hemel, wij kunnen dit bidden in de naam van Jezus. Amen. We zingen nu ons Gloria-lied. We bidden nu samen het gebed voor de opening van de woorden van de Heer. Vader in de hemel, uw woorden zijn wat water betekent voor droge grond. Wat voedsel betekent voor de hongerige mens. Wat liefde van de ouders betekent voor een kind. Wat hulp betekent voor wie in nood is. Wat troost betekent voor iemand die verdriet heeft. Uw woorden kunnen ook scherp zijn. Kunnen oude wonden openrijten. Kunnen ons confronteren met onze slechte kantjes. Kunnen ons laten ontdekken dat we de ander iets schuldig zijn. Kunnen ons aansporen om de verkeerde dingen te belijden.
Maar altijd zijn uw woorden bedoeld om ons voor Christus te plaatsen, zodat we hem volgen. Om toegang tot u te verkrijgen. Om genezing te ontvangen. Om vol te houden. Om ons leven op te pakken. Om iets te betekenen voor onze naasten. Kom maar op met uw woorden. Kom maar op met uw geest. Ons hart staat voor u open. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. We gaan nu de eerste schriftlezing doen. Er zijn er 4. Voor degenen hier aanwezig kan ik zeggen dat de taal is net anders dan in uw liturgie staat afgedrukt. Dat is bewust gedaan. Dus we beginnen met de schriftlezing in het Papimentum. We zingen, dan vervolgen we de schriftlezing in het Nederlands. We zingen weer, dan volgt de schriftlezing in het Papiment. We zingen weer en tenslotte de lezing van de tekst in het Nederlands. Venga tempo Emperador Augusto ad una ordine partene un senso dell'interso imperio e promesse ne so agi ad un lugar tempo cu Quirinio tava governador di Siria. Tu regente a país que nome, cada quem de sua ciudad. Como José estava descendente de David, e Mesrasani foi Nazaré para Galileia, para país que nome na Betlehem, e cidade de David, na Judeia. Ele vai muito com Maria, com quem estava a comer para casa. Maria estava na estado, mientras não estava allá, e ora llega para Maria com luz. Maria arranha su promeio yuhamber. Ela lo redempaña e a pone de pesebre. A sobra não estava tem lugar para não den posada.
Lucas 2, 8 tot met 14. Die nacht waren er herders in de buurt van Bethlehem. Ze pasten buiten op hun schapen. Opeens stond er een engel tussen de herders en het licht van God straalde om hen heen. De herders werden bang. Maar de engel zei: jullie hoeven niet bang te zijn, want ik breng jullie goed nieuws. Het hele volk zal daar blij mee zijn. Vandaag is jullie redder geboren, Christus, de Heer. Hij is geboren in Bethlehem, de stad van David. En zo kunnen jullie hem herkennen. Het kind ligt in een voerbak en is in een doek gewikkeld. En plotseling was er bij de engel een hele groep engelen. Ze eerden God en zeiden: alle eer aan God in de hemel en vrede op aarde voor de mensen van wie God houdt. Lucas 2, 5 teku 20. Ora e angel nang abay shelu back, e guardado nang abisa otro. Van Bethlehem anto, pa nos mira lo que pasa, lo que Señora anunciana nos. Nang abay lihe, inangahaya Maria, José y Eyu. Eyu tabda drumiden un pesebre. Ora nang amire, nang conta lo que e angel avisa nang dije. Turgene ku atende lo que e guardado nang a conta a queda asombrada. María awara tur lo que e ángel avise de su corazón y a meditar arriba je. Ora e guardado nang abay back, nang a glorificar y alabar Dios pa tur lo que nang atende y mira.
turcos aso de manera e angel abisanan.
Mattheüs 1, vers 22 en 23. Dat moest allemaal zo gebeuren, want in het boek van de profeet Jesaja staan deze woorden van God. Een jonge vrouw die nog maagd is, zal zwanger worden. Ze zal een zoon krijgen en hij zal Immanuel genoemd worden. De naam Immanuel betekent God is bij ons. Wij doen samen de simultaan preek in het Nederlands en in het Papiaments. Het thema is God is hier. Dios está aqui. Er zijn genoeg dingen om bang voor te zijn. Tem suficiente coisa para gente tá espantada. Deze planeet is geen veilige plek voor ons. O planeta aqui não tem caminho safe para nós. Kan zomaar iets met je gebeuren. Algo por passado que hora que tá. We zijn dankbaar dat we 2 jaar corona hebben overleefd. Nós está agradecido que nós sobrevivi 2 anos de corona. Maar dan breekt er weer een nieuwe oorlog uit. Pero guerra novo a começar. We hebben gemerkt dat je je leven kunt verliezen in zee, in het verkeer, als gevolg van een andere ziekte dan corona. We por perder a vida den la man, den tráfico of door de complicação de qualquer outra maleza que não tá corona. Echt, er zijn genoeg dingen om bang voor te zijn. Sim, tem suficiente coisa para ter medo de je. Hoe mooi zou het zijn als je zonder angst kunt leven. Quão bonita lo tá se você pôr a viva vida sem ansia. Een maand geleden hebben we hier in de kerk het verhaal van aartsvader Jacob gelezen. Luna passada, nós trata a vida de Jacob aqui den kerk. Esau wilde hem vermoorden. Surumang Esau queria matar. Hij moest vluchten. E mistura hui para sua vida. Als de zon onder is, valt hij doodmoed in slaap met zijn hoofd op een steen. Ora que já solo aba, eta pega sonho, morto cansado, com sua cabeça riba pedra. Daaraan kun je wel zien hoe bang hij was. Com grande su medo tabata. In zijn slaap krijgt hij een visioen. Den su sonho, eta visão. Hij ziet een trap die tot in de hemel reikt. Eta mira trapi que tabai ter riba den cielo. Daarover lopen engelen naar boven en weer naar beneden. Ai riba angel nanta cana, subi e baja. Ze waren dus al beneden, maar gaan naar boven om God welkom te heten op aarde. Nantabata abau kaba, pero awo nantabaya riba pa yama Dios bombini riba mundo. God komt naar Jacob toe en zegt tegen hem: wees niet bang, ik zal met je meegaan en je terugbrengen naar deze plek. Dios também cerca Jacob e tabise, no tenha medo. Ami lo vai cubo e trecebo back aquina. Als Jacob wakker wordt, roept hij luid: dit is een heel speciale plek. Deze plek is een huis van God. Hier is de verbinding tussen hemel en aarde. Ora Jacob lanta, e tabise na bos alto. Essa aqui tá lugar especial. Essa aqui tá casa de Dios tata. Aqui tem a conexão entre cielo e terra. Want God was hier. Alleen, ik was het even vergeten. Passou, Dios estava aqui. Solamente a mim alubida essa aqui rato. Daarna moet Jacob nog steeds vluchten voor zijn broer die hem wil vermoorden. Maar hij kan verder, zonder angst. Depois Jacob mestre seguiu para o manco quer matar. Pero que por seguir, sem medo. Alleen maar vanwege een visioen dat hij in zijn slaap heeft gezien. Solamente door de visão que ela mira den su sonho. En de vraag is nu of jij in deze gevaarlijke wereld ook zonder angst kan leven. E pergunta tawo, abo, lo por viva den mundo aqui sem medo e sem ansia? Er zijn maar weinig mensen, denk ik, die een visioen krijgen en daardoor zo opknappen dat ze van hun angst worden genezen en vrolijk verder kunnen.
Según mí, tengo hope de que gente que haya una visión de un sueño, que derecha así tanto, que tanta cura de miedo y sigue en camino contento así. Maar er is iets gebeurd dat vergelijkbaar is met wat Jacob heeft meegemaakt. Pero ha sucedido algo que te compara con lo cual Jacob ha experienciado. Beter gezegd, iets dat veel groter is dan dat. Mi obisa tem algo aún más grande que ese. Iets dat niet voor één mens is bedoeld. Algo que no solamente tapa gente só. We lezen dat in Matthäus 1. Dit alles is gebeurd, opdat in vervulling moest gaan wat hij bij monden van de profeet door de Heer heeft gezegd. De maagd zal zwanger worden en een zoon baren. Ze zal hem de naam Immanuel geven. Wat in onze taal betekent, God is met ons. Nós lemos em Mateus 1, versículo 22 e 23. Agora, tur es aqui a suceder para lo que agora de papiador do Senhor, para meio de profeta, para que da cumprir ora que ele avisa. Ata, e virgem lo sali na estado, e lo hay um homem, e na lo dune e nome Emmanuel, que traduzir significa Deus conosco. Zie je de overeenkomst al? Tamira is similaridade? Wat dat visioen voor aartsvader Jacob betekende toen hij uit angst voor zijn broer op de vlucht moest slaan. Dat betekent de komst van Jezus voor de mensheid in zijn totaliteit. Lo quale visión significa para Jacob, ora ela hui para su rumang door de miedo, mas significa a venida de Jesus para gente in su totalidad. Wij mogen tegen onszelf en tegen elkaar, net als Jacob, zeggen: deze wereld waarin ik leef is een heel speciale plek. Deze plek is een huis van God. Hier woont God. Dit is de verbinding tussen hemel en aarde. Nós temos de bisa nos mes e também na outro, mes que Jacob avisa, den mundo, caminha mita biba, tá lugar especial. O lugar aqui tá casa de Deus. Aqui tem conexão entre cielo e terra. Want Jezus was hier. Hij is er nog steeds. En hij gaat hier nooit meer weg. Para sobra, Jesus estava aqui. E está aqui quieto vai. E nunca mais ele vai for de aqui. Alleen, ik was het even vergeten. Solamente a mim alubida esse rato. Wat het visioen van de nederdaling van God voor Jacob betekende, dat betekent de komst van Christus voor jou. Lo que é visão de Jacob tocante Deus sua venida, significa para ele, assim a venida de Cristo significa para Abo. Jezus zegt tegen jou: wees niet bang. Ik zal met je meegaan. Ik breng je waar jij moet zijn. Jesus está avisando, no tenha medo. A mim lo vai cubo e babo caminha bome serbai. Daarom vraag ik je opnieuw: kan jij in deze gevaarlijke wereld verder leven zonder angstig te zijn? Pensei me encontrava mas. Abo, lo por viva en mundo peligroso aqui sin tener miedo? We gaan terug naar een paar weken geleden. Nós estamos back paar de semanas passada. Ik had een asielzoeker aan de telefoon. Me estava tem buscador de asilo na telefone. 14 jaar geleden is hij om economische redenen uit zijn land weggetrokken. E 4 anos passados, ele estava ruim fora de seu país door een situatie econômica. Hij had terug kunnen gaan naar zijn land als hij geen christen geworden was. Ele pode regressar a seu país se ele não era cristiano. Als hij nu wordt teruggestuurd, is dat zijn dood. Se não mandar back a wo, essa aquilo por vir a seu morto.
Ik heb nu al 8 jaar contact met hem, bijna wekelijks. Ya pa 8 años acaba met in contacto con él semanalmente. Die teleurstelling over elke afwijzing. Que decepción después de cada rechazo. Die onzekerheid over zijn toekomst. Que inseguridad de su futuro. In Nederland geloofde men hem niet. Ook niet nadat ik met hem naar de rechtbank ben gegaan om voor hem te getuigen. Na Holanda, yung gente no tabata quiere. Tampoco ora ku ami abay teden corte pa testigua na su favor. Hij is naar een ander land gevlucht, waar hij verblijft in afwachting van het grote interview. Ela hui bij un otro país. Camina está guardando una entrevista importante. Ik bel hem via WhatsApp op maandag en woensdag zou hij dat interview hebben. Maya me via WhatsApp riba jaluna, anto jara song elo me serta batating e entrevista. Ik vraag hem of hij in zijn eigen taal het Bijbelverhaal over het visioen van Jacob wil lezen. Mita puntrepa lesa in su mes idioma e cuenta di Bijbel tocante Jacob. Tijdens het lezen begint hij te haperen. Zijn gemoed schiet vol. Door de telefoon kan ik als het ware horen dat zijn ogen zich vullen met tranen. Lesando su stem, ta comienza a tembla. Su emut ta llena y door di telefoon mi por escucha ku su woonang ta llena ku awa. Aan het eind was hij even stil en zei toen: wat is dat mooi. Na final, ela queda quieto y después ela avisa, esta bonita es Akita. En daarop liet hij de woorden volgen zoals ik hem al 8 jaar ken en hij al 14 jaar leeft. Esta sigue visando manera a mi conocer ya pa 8 años acaba y también de manera que ya está viva pa 14 años. Ik hou van Jezus. Jezus is bij me. Mi ta estima Jesús. Jesús está cerca a mí. Woensdag heeft het gesprek dat 5 uur duurde. Van 's morgens 9 tot 's middags 2. Ya razón es una conversación de 5 horas largo. Imagina nuevo te comer día 2 horas. Ik bel hem en? Mi ta belle y? Ja, het was een goed gesprek. Maar ze willen dat ik nog een keer terugkom om over de Taliban te praten. Estaba una buena conversación, pero no quiero para mi back día más para mi conversar tocante Taliban. Ik weet niet meer wat ik moet zeggen. Wordt dit opnieuw een afwijzing? Weer onzekerheid? Mi sa que para mi dice, es aquí, también un rechazo a trove inseguridad. Maar ik weet wel wat hij gaat zeggen. Ik hou van Jezus. Jezus is bij me. Pero si mi sa que lo visa, of eta by visa, mi ta estima Jesús. Jesús está cerca a mí. Hij gaat verder, teleurgesteld, onzeker over zijn nabije toekomst. Een nieuw gesprek. Wat zal de uitslag zijn? Y esta sigue, desapuntada, inseguro tocante su futuro cercano. Una conversación nueva. Kiko el resultado aquí lo está. Wat betekent het voor jou dat Jezus hier is, in deze wereld, in jouw leven? Kiko tanifica pa abo, que Jesús está aquí, den el mundo aquí y den bo vida? Wat betekent het voor jou dat hij altijd weer zei: ik ben bij je. Wees dus niet bang. Kiko tanifica, que esta bisabo tur ora, mi ta cerca bo, dus no tiene miedo. Tot zover de verkondiging van Gods woord. Zalig zijn zij die hierin de woorden van God horen en die bewaren in hun hart. Amen.
Pa motivo di tempo nostra psichico oración. We gaan dus vanwege de tijd eventjes iets overslaan. En we gaan nu in dankgebed en voorbeden. En ik wil jullie aan het eind daarvan uitnodigen om samen met onze Vader in het papiermens te bidden. Staat afgedrukt in het programmaboekje. We gaan in gebed. Wij eren u, God, Vader, Zoon en Heilige Geest, die de hemel en de aarde geschapen heeft, die niet loslaat wat hij heeft geschapen, die niet vergeet de mens die hij gemaakt heeft. Wij eren u om de liefde die u als Vader hebt voor de Zoon en voor zijn Geest. Wij eren u, Zoon, om de liefde voor uw Vader en voor uw Geest. En uw Geest eren wij voor uw liefde voor de Vader en de Zoon. En wij danken u dat u die liefde deelt met mensen. Dat u hen lief heeft zoals u elkaar lief heeft. Waarom uw Zoon ook op aarde is neergedaald en als mens onder de mensen was, om hen te laten zien hoe zij kunnen beminnen boven alles, waarvan zij houden en elkaar kunnen liefhebben als zichzelf. Vader, wij bidden u dat de mensheid zich naar u toekeert. Dat volken en stammen hun wapens neerleggen en vrede sluiten. Dat mensen zich veilig mogen weten bij elkaar en geliefd. Dat wij ons uiterste best doen om zorgvuldig met de aarde om te gaan. Dat we respect hebben voor alles wat groeit en bloeit en wat beweegt. Laten we een moment stil zijn voor ons persoonlijk gebed. We gaan nu samen het Onze Vader bidden. Nos Tata Kutana nel cielo, bon nombre sia santificato, lagabo reino bini, cubo voluntat sosde na terra, mescosu del cielo. Doe-nos ave nos pang di cada dia, perdona-nos nos debenan, mescosu nos também perdona-nos debedona, e não lag-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo, passover dibo ta reino, e poder, e gloria até na eternidade. Amén. Nos perdona-nos ofrenda e durante esse koor dat Sigi canta, Carol of the Drum. We gaan nu onze gaven geven terwijl het koor verder gaat met zingen.
Ontvangt allen de zegen van de Heer. Recibi e bendición de nuestro Señor. Gracia de nuestro Señor Jesucristo. Amor de Dios y comunión del Espíritu Santo sea con vosotros. Nos sigue canta. Manantur danki kubo samporta tei awe noche laga nos extender un man de paz na otro, desea otro paz y naturalmente bom Pasco. Broeders en zusters, bedankt voor het komen vanavond, voor het volgen van onze dienst ook online. Laten we allen een handje schudden en natuurlijk bom Pasco wensen. Gezegend kerst voor jullie allemaal. Pasen.